Hoe zit het de brek neer, joh? Ja. Ja, die moet er goed wat nice. Ja, hij smaakt. Zit er wat stevig. Hey. Ik heb het gevoel Oh, ja, of mooi heen een perken beetje. zo. Een beetje. Wat er nog wat steun aan die oren had nog. Het is voor de einde een feest dat we die koorden eruit gaan. Die binnen haast een blied. Dat we die koorden eruit zetten en dat ze bebrieren kennen. Hoeveel jaar doe je hem dit nou al? Nou, ik ga nog 4 jaar ben ik koorcontroleur geweest. En ja, dat is natuurlijk, je zit in het bestuur en op een gegeven moment ga je een wisseling van de wacht. Dan wordt het stokje wordt beroerd aan en dan ben je weer oren niet te doen. En zo gaat het eigenlijk al 24 jaar gaat het terug. Ja. Je past al 74 hier op een. 24 jaar wordt op een einde post. Ja, ja. In Jontje Saantrieten is het oprichten. En nou ja, uw vorige generaties hebben hier ook mee aan de houden. En als wij die koorden uitzetten, dan vielen we gewoon in uw bloed dat die mensen dat dienen hebben. Gelukkig wel, hè? Ja, maar deze koorden had jouken maken, maar je moet even roeken hoe dat roept. De roepste, hey, die ik even roepen, maar dit is die had er echt helemaal bij, hè? Ja, slusje die nog. Deze had jouken maken. En wat er het rijdt snijdt, dan snijdt er de tagelijk wat plantensoorten bij, zeg maar. Die biedt het rijdt in de buurt staan. Lijkt wel munt of zo. Ja, ja, En dat roekt dan gewoon weer om in die koer. Hè? Als ik het zo schön ben, ben je wel wat eigenwijs zijn. Ja, die liggen er wel een beetje op aan. Hè? Ja, kritisch, hè? Maar ze hebben ook griezelig geduld, hè, die einden. Hè? Want ze nog weer wakker aan het inspecteren. En dan op een gegeven moment dan wil er eigenlijk zo van de koer al erin en dan redt er dat net helemaal op en dan valt er in het water. Dat alle jaren samen dit zijn. En dan springt er uit de veer, springt er erin. Let maar eens op, maar jitter. Ben de een van Rietsjerk net wat te verwend? Ze zijn soms wel zinnig, hè, die dorp zijn. Ze zijn ongriezelijke zinnig soms. Ja. En ze weten dat we vrede jongen, dat weten ze dat we feest hebben. Dat weten we. Want vrede mannen, je bij de veerland in een kwijkje gewoon, dan kan je gewoon aan jaren wie die taal kan we jaren van mensen, een gezellige vergadering. Wij zijn blij dat een jong weer over huis gaat. Zo. Je bent in die 74 hier misschien wel een beetje gek met een die aan, ik het zeggen. Nou, een beetje gek, dan mag in het leven mag echt een beetje gek worden. Hè? En vooral bij mij die dat bloed we beginnen te kroepen, dan begint het helemaal zelf weg te verhoren. Ik zei juist eens hier van, als je hier aan bij die koorden langskomt en je doet hier een greep in en je viel zo'n eina, dat eina in die koer leidt. Nou, dan er binnen mensen die doen aan yoga, hè, die willen op een door een manier hun lichaam verlitten en rustig worden. Maar als je dat aai in die koer viel, dan heb je gewoon een beetje het gevoel dat je van een groen aardtelt wordt. Dan ben je gewoon even in je met de... Ja, maar mij alles zeg maar zitten. Dan ben je alles vergeten. Dan ben je alles vergeten. Goeie. Wat ben je oud, man? Oh, hij staat er aan. Ja. Ja, wij zijn aan het wandelen. Wij zijn 3 oud-collega's. Wij wandelen elke 14 dagen een stukje. Aha. Dus voor de gezelligheid. Wij hadden eigenlijk de Slachterdiek ontdekt. Jim, trein. Ja. Ja. Nou ja, ontdekt, maar... Nou, dat is wel heel... Ja. Ja. Hoe zat dan? Nou, mijn vrouw werkte bij het waterschap. Hebben wij kaarten verzameld. Ja, bij het waterschap. En toen hebben wij hem eerst eens een keer gelopen. Ja. En toen zeiden wij tegen elkaar, als ze 2 bruggen aanleggen, dan kun je hier een marathon lopen, want dat is precies 40 kilometer. Ja. Ja, en 5 jaar later of 6 jaar later was het zover. Ja. En nou liggen er ook inderdaad 2 bruggen. Dus je bent visionairs. Ja, wij waren een beetje visionair toen, ja. Ja, zo ging het wel. Okay. Ja, dat was want voor een niet-Fries is het heel moeilijk om te weten waar die Slachterdijk voor dient. Want die ligt zomaar midden in het land. Dus we gingen eerst eens in Wommels kijken hoe dat nou werkte vroeger. We zien werken, hè? Toen, Die plaketten. Ja. Die maquetten. Het met de Middelzee te maken, hè? Dat weet je hem ook wel. Toch? Tuurlijk. Ja, dat weten wij Ja, allemaal. jullie weten er alles van natuurlijk. Ja, zeker. Ja, anders had je niet weer... Maar wij moesten dat even ontdekken. Ja. Maar dat was wel mooi. Mooie ontdekking, een mooie tocht ook.
volgens mij is het een keer begonnen dat ik een keer een flesje van mijn tante kreeg. En die wien wil ook wat verhuizing. En toen ging mijn mama een keer een opmerking maken van, nou, dat is echt wel spari, dat is wel leuk. Dat is, nou, en sindsdien ben ik er wat op gaan letten. En nou ja, is het al uitbreid tot een hele grote verzameling eigenlijk. Ja. Hoeveel heeft je? Nou, ik denk, ik had een keer proberen te tellen. Maar ik zit nou denk wel op zo'n 100 flesjes, ja. Wat ik er heel erg leuk aan vind, is dat ja, de verzameldrank steeds maar. En vooral de flesjes, de vorm. Mooi dat het in del zetten en het bij elkaar sorteren. En nou, vorminkomsten en ook van series van dezelfde merken. En daar zie je van, goh, wat voor vormontwikkelingen gaan zich daarvoor in. Ja. Mag een serie compleet wezen? Nou, het liefst natuurlijk wel. Maar ja, dan moet ik nou natuurlijk wat sparing blowen. Dus dat is ook wel altijd leuk. En hoe vaak ben je nog aan het poetsen? Te min. Ik denk misschien 1 keer in de 3 uur. Dus ja, het is echt een beetje te weinig eigenlijk. Maar goed, als ik er maar bezig ben, dan ga ik er helemaal in op. Dan vind ik het echt prachtig. Dan kan ik wel eens weer even een delsje zetten. Dan kijk ik even misschien wat ik weer ha. Dus dat vind ik heerlijk. Dan lekker een muziekje op. Ja, dan kan ik je wel oeren omslaan. Ik weet nog wel dat vroeger dat ik begon ben, maar toen ging ik nog wel naar de Yves Rocher. Dan kon je dat via de webshop bestellen. Toen kreeg ik nog een keer zo'n smeerparfum erbij. Ik vind het eigenlijk maar niks, maar het is wel een beetje het begin van de verzameling van de wat lietsere flesjes. En hier heb ik echt nog een hele verzameling. Ik kan hem wel even uithalen voor je. Dit is echt weer meestal ja, de buisjes hierin. Nou, die zijn al je parfumkaartjes en verzamelingen en van de wat nijere geurkes en lintjes. En ja, het is echt heel breed. En waarom bewaren ze dit? Ja, dit jet echt bij de flesjes en dat gaat meer over de vormgeving. En dat vind ik echt wel heel interessant. Dat je zegt welke kleuren erbij hebt, welke letters erbij hebben. En dat zou het wel een soort Udiminis weer. Hij past al. Nou, dit is wel een van mijn favorieten, denk ik. Het is van Jean-Paul Gaultier. En volgens mij is het flesje, ik haast niet meer het keer. Maar dit is ja, een beetje een snowglobe idee. Ja, wat je dan in de winter dan haalt. En dan haal je van die ballen en dan skut je. En er komt de sneeuw op, maar hier zit parfum en glitter in. Ik heb nou wat van. Wat leuk, dankjewel. Shalimar, Guerlain. Nou, dit is wel een hele mooie voor de collectie, want deze had ik nog net. Nee? Nee, heel mooi. Ja. Wist je dat hij er weer? Ik ken het flesje wel en het merk gewoon echt wel, maar zo'n mooi vormjonies aan het wasken dat net. Er zit zelf nog een iets koortsje om mijn dingetje. Maar hij krijgt een mooi plakje op. Hij krijgt zeker een mooi plakje, ja.